all too well, I can see where we all soon will be. If you strip away. Alles wat Jos Breker, Frank Sanders en Annie Schmid hebben gedaan, dat soms een beetje wordt weggesminkt. Mm-hmm. En dat vind ik een slechte zaak. Dat de Man van La Mancha en Anna Tevka door Paul Keizer, ver daarvoor. Dat waren wel hele grote musicalproducties in Nederland in Carré, maar dat had niet die continuïteit met ieder jaar weer een opvolger. En dat is natuurlijk absoluut door Joop van den Ende dat dat gebeurd is. Ja, ik zie wel dat de mensen die zich aanmelden voor werk, en voor en achter de schermen, dat het gewoon verdubbeld is. En ik zie niet dat er minder opleidingen komen, eerder tegendeel geloof ik. En ik heb wel eens iets van, Jezus, waar moeten al die mensen naartoe? Maar dat is niet alleen in de musical, hoor. Overigens hebben wij ons nooit zo heel erg op het pad van de grote titels begeven. Ten eerste omdat we het niet budgetair niet kunnen. Ten tweede omdat je rechten vaak niet kan krijgen. We hebben ons voornamelijk proberen te onderscheiden met nieuw gemaakte musicals met een heel Nederlands signatuur, helemaal zelf ontwikkeld. Zo, het spelniveau en het zangniveau heeft echt veel meer kleuren gekregen, is rijker, is geschakeerder, is absoluut verbeterd in de jaren. Het is het moment dat je beoordeeld wordt, de première, en daarna gaan alle acteurs en alle zangers enigszins zichzelf ontwikkelen, laat ik het maar even zo noemen. En soms gaan ze ermee aan de haal en soms wordt het alleen maar beter. En, maar dan heb je dus wel zo iemand nodig die die show opnieuw komt bekijken en zegt, maar dat hadden wij hier niet afgesproken. Als publiek, hè? Nou ben ik een beetje een leek in de musicalwereld, maar ik ga ook wel eens in het jaar naar een musical, hoor. Het komt door mijn schoonouders. Ewout gaat ook met zijn schoonouders, toch? Ewout? Ja. Maar ik vind het altijd zo'n magische wereld. Is dat goed gezegd? Is er een bepaalde magie in de musicalwereld? Ja, nee, ik denk niet alleen in de musical. Ik denk dat theater magie moet hebben. Altijd. Ja. Ik zie mezelf als performer. Ik ben zanger van opleiding. Ik ben in zekere zin ook acteur van opleiding. Alleen als ik puur technisch kijk wat ik dan ben, dan ben ik entertainer. Niet elke musical of productie is gericht op uitsluitend zang, uitsluitend acteren of een combinatie van. Hoeveel gaat er om in die wereld van de musical? Nou, tussen de 35 en 100 euro per kaartje, dus reken maar uit. Ja, maar in vergelijking met het buitenland is dat best wel weer weinig. Ja. Want daar zijn de prijzen dubbel ongeveer. Er is altijd muziek, er is altijd een dirigent, er is altijd een belichting, er is een regisseur. Er zijn veel mensen die heel veel disciplines die je moet laten werken. Dat zijn technici, er werken zoveel mensen aan mee, dat kost gewoon geld. Nou, want ik denk dat heel slechte zaken zijn geweest in al die veilingen. He, met natuurlijk alle vakantieveilingen en Groupon, alle acties. In a very unusual way, one time I needed you. Een goed ensemble is ook noodzakelijk. In Amerika en Engeland heb je altijd alleen maar goede ensembles. En iedereen kan zo naar voren de hoofdrol overnemen. In a very unusual way, you were my friend. Zingen, spelen, ook een instrument moeten bespelen. En dat is een Amerikaanse trend. En we hebben dat in Nederland ook gedaan. Mm-hmm. Er zijn ook producties waar dans nauwelijks of niet in voorkomt. Maar dat heb je wel steeds meer. Dat gewoon voornamelijk het zingen en het spelen de prominentste van de drie disciplines zijn. In zijn basis is belten een techniek om de hoogte in te komen en een bepaalde kleur te geven aan noten. Ja, ja. Where we all soon will be. Jesus, he'll start to believe. Ik voel het als, ik voel theaterwezen echt als topsport. Sport. En je moet er echt dingen voor laten, namelijk niet alleen je sociale leven, maar je moet iedere avond volledig voor 100% je geven. De meeste producenten gaan stageplekken willen invullen. Bij mensen die in hun vierde opleidingsjaar zitten, dan een stage moeten doen. En dat zuiver omdat ze bijna niks kosten. Wanneer wordt iets een flop? Als het script slecht is, dan kun je er beter mee ophouden. En een topper is op dit moment een fantastisch script, een fantastisch boek, een fantastische film. Dat is Soldaat van Oranje. Met een totale belevenis. Terecht. Dat mensen denken, oh, dit is iets dat mag je niet missen. Mm-hmm. En dat gevoel moet je zien te kweken. Maar hoe je dat doet, ja, dan zou ik het doen. Ja, televisie is gewoon voor je marketing onontbeerlijk. Alleen, er zijn in Nederland schandalig weinig televisieprogramma's waar muziek of zang in voor kan komen.
En sociale media? Heel belangrijk. Maar ik ben van mening dat er heel veel hedendaagse componisten zijn die nog zoveel mooie dingen gaan schrijven, waar ik dan misschien van zeg over 5 jaar, ja, wat jij geschreven hebt, daar wil ik in gaan staan. I'm ready.